Welkom in mijn presentatie over Pakistan. De hoofdstad van Pakistan is Islamabad. Dit is de vlag van Pakistan. De buurlanden van Pakistan zijn China, India, Afghanistan en Iran. En liggen alle vier aan de Arabische Zee met Pakistan. De inwoners van Pakistan zijn 240.485.658 inwoners. Dit is de landkaart van Pakistan. Hij lijkt op een dinosaurus. De provincies van Pakistan zijn Khyber Pakhtunkhwa, Sindh, Punjab, Balochistan. Dat zijn de provincies van Pakistan. 3 lekkernijen van Pakistan zijn gulab jamun, jalebi en gachak. Natuurlijk zijn er dan niet alleen 3, maar zijn er nog veel meer. De president van Pakistan is Arif Alvi. De burgemeester van Pakistan is Shehbaz Sharif. De betekenis van Pakistan is: in het Nederlands is het: er is geen God behalve Allah. Mohammed sallallahu alaihi wasallam is de boodschapper van Allah. In het Arabisch is: La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. En in het Engels is het: There is no other God but Allah. Muhammad is the messenger of Allah. In het Urdu is het: अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं. मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं. Pakistan is een moslimland. De officiële nationale taal van Pakistan is Urdu. Het Urdu is de officiële nationale taal van Pakistan. De taal behoort tot de Indo-Europese talen. De 4 steden van Pakistan zijn Chinnor, Lahore, Karachi en Islamabad. De geschrift van Pakistan is dit: zo schrijven de Pakistanen. En daar staat op Pakistan Zindabad. De vertaling in het Nederlands is: lang leven Pakistan. De geboortedag van Pakistan is 14 augustus 1947 in de 20e eeuw. De grondlegger van Pakistan is Muhammad Ali Jinnah. Soms noemen wij hem Quaid-e-Azam. Hij is geboren op 25 december 1876 in de 19e eeuw in Karachi, Pakistan. Er staat nog een foto daarbij van Quaid-e-Azam en daar is nog een foto van Karachi. Pakistaans geld. Zo ziet Pakistaanse geld eruit. Een beroemd persoon van Pakistan is Imran Khan. Eerst was Imran Khan de president van Pakistan. De 2 bezienswaardigheden van Pakistan zijn Faisal Moskee en Minar-e-Pakistan. Wist je dat Pakistan is extreem kwetsbaar voor klimaatverandering. Het land kampt al jaren met grote overstromingen. Een periode van extreme droogte ook heeft het land te maken met binnenlandse conflicten. Grote werkloosheid en inflatie. Deze optelsom zorgt ervoor dat de prijzen van voedsel omhoog schieten. Wist je dat je 2? In 1956 werd het geheel een zelfstandige republiek. De naam Oost-Bengalen werd veranderd in Oost-Pakistan. Muhammad Ali Jinnah geldt als de grondlegger van Pakistan. Hij was de eerste gouverneur van het land van 1947 tot 1948.
Bedankt om te luisteren. Hebben jullie nog vragen?